Zo, welkom te Sint-Niklaas station. Natuurlijk heb ik hier de lijnbussen ook grensbus naar Nederland, maar ik heb ook wel mijn fiets staan, als ik hem tenminste terugvind. Maar het is namelijk zo, die fietsstalling is momenteel te klein. Ik wil dat nog even ook doorgeven. Er is hier inderdaad veel plaats, maar bon, vaak als je hier toe komt, zelf vroeg in de ochtend, heb je dus gewoon geen plaats meer. Dan moet je fiets ernaast zetten. Het zou wel interessant zijn als de stad Sint-Niklaas of de mensen die bevoegd zijn hiervoor nog een extra stalling kunnen bijzetten. Want het is echt onvoldoende. Ik zeg, veel fietsen moeten ernaast, moet je er echt tussen wringen. Het is te klein. Ja, hier kom je ook vaak wel met een oude fiets. Bij mij is dat ook zo. Een fiets die kan gelaten worden aan het station, maar die natuurlijk wel nog moet voldoende rijden. Heb ik ook wel regelmatige kosten aan. Op het gebied van de banden en zo. Ik zeg, ik rijd toch wel veel kilometers. Daarmee profiteer ik er ook wel van wat besparingen te doen hier met mijn boodschappen, want het is enorm kostelijk geworden allemaal. Ik zeg, op maandbasis, bepaalde producten heb ik hier wel voordeliger en andere in Nederland.